Ik ben betiet van bed ook al. Ik mag namelijk dadelijk winterbanden opheljen. En daarvoor mag ik natuurlijk naar de garage daar. Die zullen ze er even onder zetten. Ik zou er om een oorzaak wezen. Het is nog 4 uur, 8. Het is in dan woord. Dus daar maar even die kant uit nog. Maar eerst nog deze smoothie even finishen. Geweldig. Nee, rubber, hey. Nee, rubber, hey. Nog zenuwachtig een beetje nee, rubber. Veel denk ik wel heel, ja, misschien riet ik wel heel los. Moet zeggen, daar kom je net zo heel vaak meer in dan woord. Maar het is goed verhoren hier trouwens. Kun je me goed opletten hier, want voor mij had nog rugzak in één keer voorrang hier, hè. Voorrang geweest, ik had er zo'n hekel aan, hè. Dat rechts voorrang had. Op zo'n gewoon trok in de dik. Ik vind dat vlak gewoon nergens op. Het enige waarom ze doggen is gewoon om het verkeer uit te remmen. Maar was krijgt ze alleen maar verkeersonveilige situaties. Want de meesten doen het algemeen tot de hutter die stritten heen. Dit is dadelijk ook zo'n mooi voorbeeld in Damwoord. Laatst zie je een heel mooie reportage van Woordnet. Die wie ik bij dit ding. Ik weet niet, voor mij is het inmiddels verhoor of zo. Ik weet niet precies. Maar goed, dit is nou in ieder geval een rotonde. Alleen, ja, maar even zien. Wat is het man? Dan draaien. Doe ze op een rotonde, hè? Dus dat gaat lekker weer. Het is onduidelijk, is toch? Voor welk probleem is dit nou een oplossing? Wie die andere situatie, het goed hier gewoon een duidelijke rotonde in. Maar nee, dan mag het weer iets met shared space of zo. Weet ik volle wat voor doen. Nadien had ik geen enkel idee hoe het zich gedragen maar. Maar goed, of nu was het gewoon zien als een soort van stukje investering van nou, hier is het gewoon net zo goed. Maar uiteindelijk dan hebben we dan zo'n shared space, wat misschien uiteindelijk wel een betere oplossing wezen kan. Het lange termijn idee. Geweldig. Nou, dan mag ze even zien. Ik kijk naar een bakje koffie hoor, maar eerst zit er onderzoek bij. Ik ben wat oren velgen, maar ik moest ze net omzetten laten naar dezelfde velg, want dan mag ze dagelijks weer omzetten laten die bonnen en dat kost ook weer heel, nou. Dus dit kost niet een keer al heel, maar als het goed is en er is er wat langer bij, dan is het gewoon een duurzame oplossing qua Sint-Persoon in elk geval. Maar goed, ik ben wat oren velgen, ze ben wat liefde. Dit is een hoeveelste inch, dit is een 16 inch. En de vel in het roos onder zitten. 18 inch. Dat is knap, hè? Wel mooi. Van de eerste. Maar deze man kan een beetje rustig in dan, hè? Ja? Dan mag de sneeuw wel opzien, toch? Ja, nee, ik verwacht je volgende week verwacht ik sneeuw. Verwacht je dan sneeuw? Nee, ik verwacht je sneeuw. Oh, ja, in Duitsland. Niks meer. Maar ik doe eigenlijk altijd winterbanden onder de auto, ja. Het is misschien niet per se altijd nodig, maar ja, dat doet toch altijd maar. Misschien kan Max Verstappen nou in broek op de pitstops. Nee, heugt er nog. Nee? Ik heb beter banden plakken. Maar ben dit nou computerban? Wat zei je? Ben dit nou computerban? Computerban? Ja, die zijn IT-wheels. Geweldig. Zie voor de veiligheid. Ik denk altijd hoe veiligheid mijn winterbaan hoor. Ik word er soms ook wat overmoedig van. Ik denk van ik kan je wel elkaar uit de boot jaren. Wat denk je, is het nog op winterbaan? Jazeker. Ja? Ja, Als je vertrouwen hebt, vooral in de bijna in de oude gaat. ja, nee, hartstikke gelijk. Ja. Dus kijk, ga even. Maar je vertrouwen erin. Hè? Maar vertrouw erin inderdaad. Hartstikke gelijk, Jan. Toen snap je het wel. Even het jammer moment. Nou, prachtig. Nee, bandjes er weer onderheen. Vredestein. Kan ik niet wel vernemen, hè? Het stuurt al wat door. Het is lichter of zo. Hè? Die band bent natuurlijk zachter. Het verneemt wel een beetje in het stuwen. Had ik het idee, hè? Misschien had ik het wel helemaal mis en begreep ik er helemaal niks van. En op zich vind ik het natuurlijk heel een probleem. Het leuke is namelijk van deze auto die ik had, die Talisman.
Dat is de verschillende standen. Als je ook namelijk op sport instellen, dan stuurt het volle zweten. Dus als je nog steeds denkt van, ik vind vis te licht sturen, dan heb ik totaal geen contact met het dik. Ik wil graag een beetje een soort van BMW-achtige ervaring hebben met het sturen. Dan kan je gewoon die auto in de sportstand zetten, of dan kan je sturen, kan je gewoon sportiever maken. Kijk, zoals de onderstel, kan je sportiever maken. Dus dat is hartstikke leuk. Dus dat is dat instellen kerst. Vind ik eigenlijk zo de leukste feature van deze auto. Geweldig.